de tram. Tram, stop ook hier. En doe met mij een dans rond de mooie stad. En zing met rails het lied van de snelheid naar huis. Wil je mij benen geven en rollen tot we er zijn? En dan weer de dag erna op dit station. En hoeveel geld het wel niet gekost heeft, joh. Ja. Dankjewel.